Het is wel wat een ongewoon decor voor bouwactiviteiten. De Kalkman, ook wel bekend als Engelsman Plaat. Hier wordt een nieuw vogelwachtershuisje zetten. Allereerst voor ze via de natuur dat talit. Nou, het materiaal moet net dichtblezen, de pontons en dat soort dingen, want anders kom je hier net. En dat is een lietse schalie wat er te krijgen is, want net alles kan je komen. En dat heegwetter is, neem ik gewoon dat je hem je net werkt. Nee, dat klopt. Wij maken 3 uur na heegwetter en 3 uur voor heegwetter maar wij je werken. Het oude onderkomen wie op, werd toch dit nieuwe vogelwachtershuisje nedig waard. Het plak is echt nij, want het huisje is aan 800 meter op schoot. Nou, er was eigenlijk niet zoveel mis met de vorige locatie. Het enige is dat de bevoorrading heel erg moeilijk was. Hij lag eigenlijk midden op de plaat. En daardoor gewoon voor de waddenunit heel moeilijk te bereiken. Als er water naartoe moest worden gebracht of gas, dan moesten ze bijna een kilometer lopen. Dus dat was veel. En deze locatie is wat praktischer. De vaargeul ligt er heel dichtbij. En daarnaast de hoogwatervluchtplaatsen die hier ook aanwezig zijn, die worden nu ook wat meer ontzien. Dus het is een beetje veiligheidsoverwegingen en recreatie. En dat zijn de pluspunten. En er binnen meer pluspunten. Want er zit een behoorlijk verschil tussen het oude en het nieuwe huisje. Hij is een tikkeltje groter, heeft iets meer opbergruimte. En daarnaast, ze hebben hem zo gebouwd dat je eromheen kan bouwen of lopen. Waardoor je gewoon goed beeld hebt, ook op de vogels die je zou willen monitoren. De man had nog wel even pielen. Het werk zo joert zijn beetje kleerwijze, maar had vertraging opbroen, toch dat ze net altijd bij het bouwplak komen koen. Hoe ongeveer oorlwieken hoopt het Steeds Bosbeheer de eerste vogelwachten hier een plakje te jaan.